Het is woensdag 28 augustus en deze week hebben we een groot project op de planning staan en een van de laatste grote projecten eigenlijk. En dat is eigenlijk de vloer beneden. We hebben een paar weken geleden besloten dat we daar een betonvloer als eindvloer willen, met isolatie en vloerverwarming eronder. En dat staat eigenlijk deze week op de planning. Dus we gaan vandaag eigenlijk alle ruimtes leeg halen beneden. Dan gaan we de isolatieplaten leggen, de vloerverwarming, de elektrische vloerverwarming erbovenop. En dan vrijdag komt er een hele grote betonwagen die het helemaal gaat volstorten hier. En dan gaan we het afwerken met de vlindermachine. Dus ja, spannende week en een hele hoop te doen. Dus ik laat zien wat er allemaal gebeurt. De volgende stap is het plaatsen van folie aan de rand. Om te zorgen dat de muren mooi blijven en om te zorgen dat de muren het vocht niet uit beton trekken. Want beton heeft het vocht nodig om uit te worden. Konden jullie als kind goed samenwerken? Best lekker bezig geweest vandaag, dus weinig pauze gehad, maar hard gewerkt. Kijk, hier ligt dus overal de vloerisolatie, de platen. Maar nou moeten we nog even langs de randen, moeten we nog eventjes wat peur spuiten om te zorgen dat het allemaal heel solide ligt. Dat het niet meer kan bewegen. Dat is belangrijk. En een beetje opruimen. En dan is het een mooie dag geweest. Goedemorgen. We gaan vandaag weer verder met de vloer. En we wilden eigenlijk direct beginnen met het leggen van de nopplaten. Maar deze platen zouden zelfklevend moeten zijn. Helaas is dat niet zo. Er staat er in de instructie dat het met tegellijm moet. Dus we zitten nog even te dubben of we dat met of tegellijm gaan halen en met tegellijm doen. Of met montagekit doen. We hadden dus vanochtend de mensen van de vloerverwarming aan de lijn en die zeiden dat het toch wel echt belangrijk was om het met tegellijm vast te zetten. Dus Mats heeft net 200 kilo tegellijm gehaald. En nu moeten we dus toch al onze niet zelfklevende rollen met tegellijm hier vastleggen. Wat ja, dat betekent dat we wel een wat langere dag krijgen, want daar hadden we dus geen rekening mee gehouden. En morgenochtend om 8 uur komt het beton. Dus wordt een lang dagje. Maar daar deinzen wij niet voor terug.
Ja, en vrolijk. Wat is daar bezig met het leggen van de kabels. Dus die druk je zo in de nopplaten en dan leg je gewoon een mooi rastertje dat heen en weer gaat en heen en weer. Waar dan zo meteen stroom doorheen loopt en warm wordt. Would you like to come inside? Would you like to come in now? Would you like to come inside, side, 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 side? Kijk wat daar is. Onder beton. Kleine bestelling beton. Daar komt het. Would you like to come in now? Would you like to come inside? Would you like to come in now? Would you like to come inside? Would you like to come in now? Would you like to come inside? Would you like to come in now? Would you like to come inside? Side, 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 side. We zijn dus de vloerbeton aan het storten. En het is een hele klus. En die meneer had gezegd, oh je hebt geen trilliniaal nodig waarmee je het in één keer vlak kan maken. Dat kan je gewoon met de hand doen, want het is heel zelfnivellerend. En op zich, het is wel vloeibaar, maar zelfnivellerend zijn we het niet helemaal mee eens. Dus we hebben als tip gekregen om PVC-buizen zo te maken dat je zo handmatig kan trillen en het uitnivelleert. En dat werkt best goed. Dus we hebben 2 van die PVC-buizen, maar het is toch best zwaar om te doen ook. We moeten die hele 45 vierkante meter doen, dus het is een klusje. En zo meteen gaan we er dus nog met de helikopter overheen. Dus noemen ze dat hier in Frankrijk. En daarmee gaan we de kleine oneffenheden nog eruit halen en het helemaal vlak maken. Dus we zijn nog wel even bezig. Dit is dus een stap waarvan iedereen zei, dat moet je niet zelf doen, als je het nooit hebt gedaan. En ik zal heel eerlijk zijn, het gaat ook nog niet heel soepel.
We hebben net best wel lang zitten wachten omdat we dachten dat de machine dat het te droog was en zo. Te nat bedoel ik. En toen hebben we de mestbladen die daaronder zitten dus iets meer onder een hoekje gezet. En nu glijdt die veel makkelijker over het beton heen. Dus, maar ja, we hebben dus wel al best wel lang zitten wachten omdat we dat niet door hadden. Dus als we het eerder hadden geweten, dan waren we veel eerder begonnen. Maar het lijkt alsnog prima te gaan. Sterker nog, ik denk eigenlijk dat we niet eens veel te laat zijn. Maar het is wel spannend even allemaal. Maar we zijn nu een soort van los.